It's Oonk time. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week, de zomereditie. Voor mij een hele speciale, want we zitten hier in mijn winkel, de kampeerwinkel Roermond. Welkom aan alle gasten. En als eerste zijn dadelijk niemand minder dan de OLS-winnaars. Ze zijn uit Melik. Ze hebben de bij zich en de schutters zijn hier om het te vertellen. Precies, en vervolgens gaan we praten met Hans van Kruchten. Hij leerde het vak op straat als politieagent en later werd hij voorlichter en heeft van allerlei dingen meegemaakt. Onder meer de coördinatie van de communicatie van Project X, waar onlangs een film over is gemaakt. Wij gaan met hem in gesprek. Roermond bruist overal en altijd. 26 juli in de Weerstand. Dan is het open air event wat al een paar jaar georganiseerd wordt door mede Hai Hutjes die aan tafel aanschuift en ook Eddie Klaasens. Zij komen er samen over vertellen wie er komt, wat er komt en wie er allemaal welkom zijn. En we blijven in de muziek. We sluiten af met een gesprek met Isis Cloud. Zij begon op 10-jarige leeftijd als DJ, geïnspireerd door haar vader. Intussen draait ze in de nummer 6 club van de wereld in Keulen en zij vertelt bij ons haar verhaal. We gaan starten met niemand minder dan onze schutters van Melik. Welkom mensen. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Dankjewel. Het was spanning, sensatie, bloed, zweet en tranen hebben we langs zien komen. Ja, maar klopt. jij was de eerste schutter. Ik was de eerste schutter en ja, het was toch wel heel spannend. Op een gegeven moment toen we begonnen met schieten, de eerste ronde ging goed. Bij de tweede ronde kregen we best wel veel last van de zon. Oké. En daar hebben we toch 2 keer ook de bugs heb ik afgelaagd. Dus ik jongens, dit ga ik niet doen. Ik twijfel, we wachten nog even. En we hebben toch wel, denk ik, stiekem een half uurtje gewacht. Ja, Want dat mag je zelf bepalen. Dat werd op een gegeven moment door de federatie omgeroepen van vanwege de zon Ja. kun je last hebben van schieten. Dus we mochten inderdaad wachten tot de zon een andere stand had, zeg maar. Oh, mooi. Ja. Dat is toch wel een hele belangrijke beslissing geweest van jou. Ja, Dat heeft goed uitgepakt. want de wind viel wel mee, begreep De ik. wind viel mee. Later op de dag kwam er een beetje wind en zag je dat wel. Maar eigenlijk, het viel, ja, hij bleef toch heel netjes in de korrel, zeggen wij dat. Ja. Nou, langzaam zie je die wedstrijd zich ontwikkelen. Het eerste weekend, tweede weekend. Op een gegeven moment is het een soort finale, Ja. Bree en jullie. Beschrijf eens hoe dat gegaan is. Hoe hebben jullie dat van binnenuit beleefd? Ja, ik vind het heel, ja, hoe we het beleefd hebben, heel bijzonder. Want we hebben eigenlijk de hele wedstrijd naast Bree geschoten. Dat is het mooiste. De zaterdag dan, zeg maar. Maar het schieten ging gewoon super. En je voelde eigenlijk de eerste... Ja, ik had zelf de eerste ronde had ik wel een beetje weer druk die zaterdag. Maar de rest ging goed. Ja, tot die laatste ronde. En dan sta je er met 2 en denk je ook van... Ja, nu gaan we ervoor. Nu moet het De gebeuren. hele wereld kijkt toe. Tenminste, de Ja, hele wereld ja. kijkt toe. Zo, Er was luistert. veel mensen uit het dorp die wat waren komen kijken. Dus ja, het was toch wel heel spannend, moet ik zeggen. Ik kwam onder de buks en ik had een hartslag van 135. Ik denk, Oh, dat oké. geloof ik meteen. Ja. Tweede schutter is er helaas vanavond Nee, even klopt. niet bij. Maar de derde schutter wel. Dwight, Ja. welkom. Hoi. Ja, en toen? De eerste, tweede gingen goed. En toen moest jij. De spanning neemt toe natuurlijk. Uiteraard, hè, wat Alvera al zegt, natuurlijk 's ochtends gezonde spanning. Zeker de eerste ronde weer overleven en opnieuw beginnen die zaterdag. Na een goede zondag. En je kruipt weer terug onder die buks en je begint je weer te nestelen. En dan weer gewoon rustig aan. Ja, En dan zeker met, dankzij ook een goede buksmeester die wat de rust bewaart onder de buks. Gaat dat gewoon goed. Ja, je vertelt er heel nuchter over. Hè? Want ik ga staan, ik ga nestelen, ik ga in de Dat buks even. hangen en Ja. ik ga het gewoon even doen. Was je werkelijk zo cool? Nou ja, goed, natuurlijk heb je wel zenuwen, uiteraard. Ik denk, als je zegt dat je geen zenuwen hebt op een OLS, dan lieg je. Ja. En wat is jouw geheim dan, om dat toch goed te blijven doen? Denk je aan je vriendin? Of, Sowieso eerst een paar potjes bier van tevoren. Dat is zeker wel goed voor de zenuwen. Maar niet te veel, uiteraard. Ja. Nog een heldere blik houden en Ja. een vaste hand. Ja. Ja. En je zei het al net, naast je zit Wien, de buksmeester. Wat doet precies een buksmeester? Een buksmeester probeert te zorgen dat de shutters rustig zijn. Hè? Ja. Te begeleiden met het schieten, als er wind is en zo gaat, dat ze even afkijken Ja. voordat ze weer opnieuw aan gaan liggen. En dan probeer ik op het moment te bepalen dat er ook echt de boom stilstaat. En dan zeg je ook rustig van, je kunt Nu nu kunt ze rustig schieten. gaan proberen. En heb je zelf altijd geschoten? Doet je Ik dit schiet uit nog. ervaring? Ik Je schiet schiet nog? nog, Ja. Maar als je hopelijk, of jammer genoeg, niet goed genoeg voor een A. Dus, Ah, oké. Nee. Ja. Maar ik heb wel zonnig, heb bijzonders gemerkt zelf. Vertel. Dat was in de laatste ronde.
En die anderen moesten nog 6 schieten. En nou, ik dacht, dat is niks los. En ik draai me op een gegeven moment om voorbij, waar was het, bij de voorzitter. De eerste kogel gaan halen en dan zie ik ineens allemaal die fotografen zich rond het 6-tal van Meerlijk komen verzamelen. Hé, dacht ik, daar is het gebeurd. Ja. En toen was ik er ook zo achter. Ja, en toen hebben ze het geweldig gedaan. Ja, Ja. fantastisch om dat met Ja. te mogen maken, Oh, of dat is niet? geweldig. Ja, Ja. dat zag je straks al, om dat ene keer in die leven met te mogen maken. Ja. Want de vorige keer was heel lang geleden, of niet? Toen waren we er Ja. allemaal niet. 118 jaar. Dat bedoel ik. Ja, oh, de eerste, ja. Ja. Het is fantastisch. Ja. En de ontlading. Op Ja, het die laatst. wordt wel bij mij. Ik merkte gewoon dat het eigenlijk bij mij pas vrij later is gekomen. Maar ja, bij mijn min en ook bij Dwight, het wordt gewoon een flinke Ja. ontlading. Ja. Op het moment dat ik bij mijn laatste shoot onder die bugshoot kwam en ik had normaal gesproken mocht zo'n shutter als ze onder de bug steeds moest ik af kunnen sluiten van de boetewereld. En dan mocht ze niks horen wat om de her gebeurt. Oké. Maar in de strijd hoorde ik wel dat er een misser was bij onze Bij de andere concurrent, partijen. Ja. zal ik Ja. wel maar zeggen. Dat heurst natuurlijk ook. Oh, Ja, dat heurst- er werd het gesmoezeld in zijn achterdeur. Tuurlijk. Maar de organisatie vroeg op een gegeven moment ook om stilte. Hè? Want het is natuurlijk ook een keer misgegaan. Een paar jaar geleden, heel tragisch verhaal met Wasniel. Ja, Ja. Hadden jullie niet zoiets van, even wachten tot we het zeker weten? Ja. ja. Maar ik wel. normaal zien ze de chatterie ook verder overheen staan met kabelen. Ja. En dan zien ze gauw als de laatste 2 uur zinnen en de mesttrainen, zien ze ineens dat volk allemaal naar de andere kant rennen. Kijk, ja. En dat was nu niet nodig, want we hebben de ganse dag even ingestangen. Ja, prachtig. En dat was is niet? typisch. Ja. En toen kwam Gertoes. Wie ging dat? Overweldigend. Overweldigend, ja, want? Ja, dat was gewoon de maart, zeg maar, in het dorp bij de kerk. Dat stond gewoon vol met lui. Ja. De chatterie van Roerdalen worden er allemaal, ook de chatterie van Heidse. Ja. Dus je hebt een kar rondgereden. En we zag hebben ik. inderdaad Ja. op een platte kar, wel met een randje, hebben we rondgereden. Ja, echt geweldig. Prachtig, ja. Ongelooflijk. Iedereen lef met, hè? Ja. Ja, geweldig. En de reacties nu ook natuurlijk, achteraf nog steeds. Dat blieft gewoon, hè? Ja, en ook wat op een hele korte tijd in zo'n dorp teweeg werd gebracht. Hè. Dat is ongelooflijk. Namen de vastloosvereniging en de Harmonie, die wat zich direct nadat het bekend was samen hebben gepakt. En direct met Café de Sport samen door hebben gepakt voor er gaat neer te zitten. En ja, wie voor in Melen komen, ja, toen bazen de bommen. Ja, Toen was ja, het, En dat is best spannend, want ook de burgemeester die is net aangetreden in Roerdalen. En die kreeg gelijk het beste welkomstcadeau ooit natuurlijk. Gelijk een mega-evenement organiseren. Ja. dat werd wat er Maar het door is te goed doen kreeg. opgepakt. Ja, Fantastisch, ja. En Nou, ik merk het zelf ook nog, ik ben van Zwamen, Ja. maar ik ben met Meri bij de chatterie. Maar als ik hoef maar daar buiten fietsen, dan zijn er al die roepen van, hé, nog op fiets. Ja, kijk. Oh, dat is schoon. Het blieft Dat is echt leven. schoon. Ja, inmiddels zijn aangeschoten de 4e, de 5e en de 6e shutter. Marlies, Paul en Con, ook welkom. Hallo. Ik vind het wel heel bijzonder dat ook vrouwen in zo'n shutterie zitten. Want dat was vroeger niet vanzelfsprekend, of wel? Wie lang doet je dit al? Ik doe het toch wel een aantal jaren al, maar ik durf niet precies te zeggen wie lang al. Oké. En in heel veel verenigingen mocht dat nog niet. Hè? Dus is er nog dat echt alleen een mannenwereldje is. Ja. Maar de dames staan tegenwoordig goed fruiken, zeg maar. Ja, zeker. Ja. Zeker. Heel leuk. Wie vulde Ja. het voor dich, die dag? De spanning begon 's morgens voor de eerste ronde op zaterdag. Als ik die 3 af heb, dan heb ik ze gehad, dan gaat het me goed komen. Dan zit ze goed erin. Ja, dan zit ik vult het erin goed. en dan vult het goed. Ja. Nou, en dat ging ook goed. Die 4 rondes, die dikke punten, dat ging goed. We beginnen bij de kleine. Nou, en op een gegeven moment zei degene wat ook met de verrekijker wel eens keek. Kom, doe eens zie. Doe, shoot dit puntje wel nooit zo meer. En toen keek ik, maar daar had er dus een foto van gemaakt, wie Ja. er zoot. En toen zei er, dat is niet goed hè. Dan moest ze voor een keer opletten, beter. Ja, wat was er niet goed dan? Had je van de zijkant geraakt? Nou, ik had het punt echt ervan afgeschoten. Dus niet eigenlijk zoals het echt hoort. Dus ik had hem eigenlijk meer van boven geraakt. Maar hij was er wel van af. Ik zeg, ja, maar hij ligt toch onder. Ja. Dus ik ben wel tevreden. Maar die ronde daarna had ik zoiets van, ja, nu moet ik toch wel beter opletten. Want stel je voor, dat blijft er daar toch staan. Ja. Maar die waren af. Ja. Mooi. Tot het moment dat ik dus me stond voor te bereiden. En Dwight net voor me, die was nog aan het schieten. En toen werd er door de pers gezegd, bij de buren is gemist. Maar ik stond dus eigenlijk achter hun te wachten.
Ik denk, nou, als ik me niet hoor, welk punt. Want dat is dan eigenlijk het belangrijkste. Ja. Oké. Dus ik kon me heel goed afschakelen van, ik ga er daar naartoe en ik schiet mijn 3 punten. En Ja. die komen er wel. Ja, maar dat zag je fantastisch. vorig jaar ook. Hè? Ook al zelfs al weet je dat je gaat winnen, je maakt toch je stuk af eigenlijk. Ja, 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 geweldig. Ja. Om ook zeker te weten natuurlijk dat je hem binnen hebt. ja, zeker. En dan zei Wien, perfect geschoten, goed. Nu krijg je weer een kleine of een grote. En dat was ook van de buksmeester heel fijn om te horen. Je keek zelf ook mee, maar Wien keek voor jou ook. Van welk punt dat aan de beurt was. Ja. Ja. Naast je zit Paul. Paul, ik zie allemaal grote sterren. Ja. Jij bent en schutter en voorzitter. Ik ben voorzitter inderdaad. Ja. Ja. Hoe was het voor jou om dit mee te maken? Ja, heel bijzonder. Als schutter heb je natuurlijk al een hele toch wel innoverende dag. En met toch wel ook de nodige spanning op momenten. Nou, daarnaast heb je nog je bestuurlijke verplichting als voorzitter. De pers weet je meestal als eerste te vinden. Dus dat was soms ook wel een uitdaging. Maar uiteindelijk is het eigenlijk heel goed gegaan. Nou, hoe was het dan? Is het dan dat je je tong moet afbijten om niks te zeggen? Of je mee te bemoeien? Of? Nee, het is meer voor mij, bijvoorbeeld met de pers doen is het meer dat ik mijn momenten goed kies. Nou goed, ik durf ook echt wel te zeggen van nu even niet, maar dadelijk kom ik naar jullie toe. Nou, als we elkaar zo kunnen helpen, is dat prima. Hè? Maar natuurlijk niet vlak voordat ik zelf ga schieten. Maar als ik daarna klaar ben, is dat geen enkel probleem. Ja. Ja. Had je van tevoren het gevoel van dit wordt onze dag, dit wordt onze OLS? Niet op die manier van wij gaan hem winnen. Maar je merkte wel gedurende de dag dat de teambinding steeds beter werd. En het gevoel binnen het team. Ook zelf, de manier van schieten, je werd steeds rustiger wel. Blijf gefocust en goed je techniek blijven toepassen. Maar er zit dan op een of andere manier een opbouw in gedurende de dag. Dat was wel mooi om mee te maken. Je voelt dat je samen op de goede weg bent. Ja, zeker. Heerlijk, ja. En toen kwam die laatste schutter. Ja. Die moest nog even. En toen was de spanning maximaal. Mensen zaten op televisie, op het terrein, aan de radio gekluisterd. En er was er één iemand die ging bij de buk staan en die moest het doen. Dat heb je Ja. Dat was ik inderdaad. Kan je dat moment beschrijven? Ja, ik had dus gezien welke schutter je had gemist bij de buren. Echt Dus waar? Je hebt het live gezien. Ik heb het live gezien, want Oh. ik stond klaar om te gaan schieten. Ja, dat snap Ja. ik. Maar of je bent op je eigen mensen aan het letten, of je bent naar hun. Ja, maar dat ontgaat je toch niet. Nee, Dus ja. ik wist, de eerste, die moest. Ja. En ja, daar oefenen we heel vaak voor, al heel lang. En ik had er ook best wel veel vertrouwen in dat dat zou lukken. Ja, heerlijk. En ik geloof ook dat de meesten die me kennen, achter me stonden, dat ook niet aangetwijfeld hebben. Je voelt denk ik de hand Ja. in de rug van het hele team, of Ja. niet? Ja. Ja. Oké. En dan, dat schot is gelost. Wat gebeurt er dan? Ja, ik weet dat er heel veel mensen het OLS-systeem niet begrijpen. Dus heb ik gewoon rustig die andere 2 ook afgeschoten, zodat het voor eigenlijk iedereen duidelijk is. Zekerheid. Er is geen Twijfel mogelijk. Ja. Juist, ja. Ja. We hadden het net al even over de festiviteiten na afloop. Hè. En dan komt deze meneer, die mag mee naar Melk. En hoe zwaar is hij eigenlijk? Zwaar. Ja. Het is echt een zwaarwichtige prijs. Ik kreeg hem als eerste uitgereikt als voorzitter. En op een gegeven moment ging Baila de grote hit moment. Nou, daar gingen we hem er even op los. Ik was blij dat ik op een gegeven moment aan Dwight kon overgeven. Het was bijna fitness. Het was goed fitnessen. Ja, mooi. De namen van de winnaars staan erop. 24 staat er nog op. Heidhuizen. Ja. En er mist nog een naam. Die gaat erbij komen. De getrop, Ja, ja, zeker zeker. erop. De getrop, ja. En als die erop staat, krijgen jullie een mooi plekje in het schutterslokaal? Of waar moet ik dat zien? Of in het gemeentehuis? Of? Het is sowieso een wisseltrofee. Dus hij moet weer op het einde van het volgend jaar moet hij weer overgedragen worden aan de volgende winnaar. En gedurende het jaar laten we natuurlijk overal waar we naartoe gaan, zullen we meenemen. En hebben we 2 zogenaamde chartermeesters benoemd die overal waar we komen het beeld tonen
En er ook verantwoordelijk voor zijn. Zorg voor dragen. Zorg voor dragen, dat hij bij ons blijft. En in ons gebouw wordt hij veilig in een kluis opgeborgen. Ook vanwege de waardes. Ja, want jullie kwamen net binnen met een speciaal kistje. Ja, met hoort er allemaal bij, draagstangen hoort er eraan. allemaal bij, ja. Nou, het lijkt de ark van het verbond wel die binnenkomt. Precies. Prachtig, ja. Ja, Voor fantastisch. de schuttersvereniging wil dit natuurlijk heel veel betekenen, want dit geeft heel veel aandacht. Dit geeft ook waarschijnlijk heel veel nieuwe leden, of niet? Hebben zich al mensen gemeld? Voor nieuwe leden niet. Wat we nu wel heel erg merken is dat er heel veel mensen uit het dorp betrokken zijn bij de organisatie vorig jaar. En daar krijgen we wel echt al heel veel geluiden over dat mensen op wat voor manier dan ook mee willen werken. En dat gaat van ik wil graag achter de bar werken tot van nou ik denk dat ik bepaalde eigenschappen heb dat ik goed kan mee organiseren. Prachtig, En, ja. Dat doet heel erg goed. Ja, want we hebben de dames van de organisatie uit Heidhuizen hier ook aan tafel gehad. En dat bleek ook uit de andere publicaties, dat het enthousiasme daar in het dorp enorm groot is. Dat is echt heel mooi opgepakt. Ja. Dus dat gaat ook gebeuren in Melijk, begrijp ik. Zoals het er nu uitziet. Als we terugkijken, denk ik, op het feest wat we zaterdag hebben gehad en wat daar stond, dan denk ik dat we daar allemaal met de hele vereniging heel veel vertrouwen in hebben. Wat gaat er op korte termijn nog komen? Krijgen jullie een receptie of is er iets op het stadhuis of wat gaat er gebeuren? Dat zal in 24 september is inderdaad de huldiging op het provinciehuis in Maastricht. Ja, kijk. Voor de nummers 1, 2, 3. Maar ook de winnaars van het Tjetje en de zogenaamde Espritprijs. Ja. Die worden daar allemaal gehuldigd. Verder zal er ergens later van het jaar ook waarschijnlijk een eigen receptie plaatsvinden in Melijk. Ja. Maar dat is nog heel veel toekomstmuziek. Van harte gefeliciteerd. Geniet ervan. Want dit maak je maar once in a lifetime mee. Ja. Absoluut. Jullie hebben hem. Zeker. Ja. We hebben hem. Dankjewel. Dankjewel. De politie heeft een superbelangrijke rol in onze samenleving, maar het wordt niet altijd gewaardeerd. Het is vaak omstreden, toch zijn er mensen die dag in dag uit hun best doen om Nederland veilig te houden. Een van de mensen is hiervoor aangeschoven, Hans van Kruchten. Jij bent met pensioen, jij bent vroeger agent geweest, actieve dienst op straat. Daarna ben je de communicatie ingerold. Je hebt een heel werkzaam leven bij de politie achter de rug. Hartelijk welkom. Dankjewel. En gefeliciteerd. Dankjewel. Ja. Want het is nou genieten, zeggen ze dan. Het is genieten, maar het is nog vers. En ik ben nog thuis aan het verbouwen. Het voelt nog als een beetje vakantie, denk ik. Ja. Precies. Moet nog even wachten. Ja. In 2024 was je onder meer betrokken bij de communicatie rondom de serie Flikken Maastricht. Nee, Bureau Maastricht. Bureau Maastricht, inderdaad. Ja. Dus kun je daar kort iets over vertellen? Want het is natuurlijk een weergave van hoe het leven op het politiebureau in Maastricht reilt en zeilt. Ja, het is een serie van Ewout Genemans, wel bekend denk ik inmiddels. Die heeft al diverse series van politiebureaus achter de rug. En na Rotterdam werd de keuze gemaakt voor Limburg en er werd gekozen voor Maastricht. En ik was toen projectleider communicatie van dat Bureau Maastricht serie. Daar ben ik het hele jaar 24 mee bezig geweest. Het begint met iets kleins en dat wordt iets groots. Dus dat was hartstikke leuk wel om te doen. En zeker als het ook nog een groot succes is. Nou, toch gemiddeld meer dan 2 miljoen kijkers per uitzending. En dat is in kijkcijferland. Jullie weten dat waarschijnlijk ook, is dat giga. Ja. Dat zijn gigacijfers. Dat is natuurlijk heel belangrijk, hè? Want je zet jezelf als organisatie neer, je zet de beroepsgroep neer en natuurlijk ook nog het bureau zelf. Waar de dingen waarbij je extra aandacht aan besteedt, dat je zegt, nou, dit willen we vooral neerzetten in die serie. Nou, het gaat vooral over de context van politiewerk. Dus waarom doen agenten sommige dingen wel en sommige dingen niet? En in welke context doen ze dat? En dus meer inzicht geven in het politiewerk zelf. Maar ook natuurlijk om te proberen meer mensen te werven voor het vak. Mm-hmm. En dat is in beide gevallen is dat wel gelukt. Ondanks dat je nog niet helemaal kunt zeggen of degenen die interesse hadden voor het politievak, dat die ook aan het einde van de rit daadwerkelijk agent zijn geworden. Dat proces duurt langer dan een jaartje. Dus dat weet ik niet. Maar er waren in elk geval de doelstellingen waren gehaald. Ja. Hoe ben je zelf ooit het politievak ingerold? Een bonnetje ingevuld in de krant. Ja. En daar heb ik ingevuld, ben ik op gesprek geweest ergens in Hilversum. Ik weet niet meer precies waar het was. Ja. En ja, daar mocht ik
Dat zijn wel nog- hele andere tijden. Ja, dat zijn echt hele andere tijden, ja. Want als je dat vergelijkt met nu, hoe was het toen? Ja, kijk, nu word je helemaal ook doorgelicht wat betreft, de screeningtesten noemen ze dat. Hè. Dus wat over je achtergronden en ook je familie. En, ja, ik denk dat destijds veel eenvoudiger was, maar het was een totaal andere wereld En natuurlijk. het werk op straat, was dat ook anders? Ja, ik ben in 79 naar de politieschool gegaan en 81 begonnen als agent op straat. Ja, dat is niet te vergelijken denk ik met nu. Sommige dingen zijn natuurlijk hetzelfde, de aanrijdingen, dat blijft natuurlijk hetzelfde, maar de mensen zijn veranderd. En wat bedoel je dan precies? Nou, er is veel meer agressiviteit, veel meer geweld. Jullie hebben dat natuurlijk door de jaren heen zien veranderen. Dat ontwikkelt zich. Ja. En je ontwikkelt je daar als mens, maar natuurlijk ook als functionaris. Je bent op een gegeven moment, je zei het al in de inleiding, ben je de communicatiehoek ingegaan. Je hebt daar nogal wat dingen meegemaakt. Een paar dingen graag inzoomen. Je hebt heel veel dingen meegemaakt. Op een gegeven moment van 2012 tot en met 2017 was je teamleider landelijke crisiscommunicatieteam, zag ik. En je had onder meer te maken in 2012 met de zogenaamde Facebook-rellen in Haren. Ja. Project X, het is intussen wereldberoemd, er is een film over gemaakt. Ja. Hoe ging dat? Nou, ik was toen net teamleider van een landelijk crisiscommunicatieteam. Zo. En we kregen de oproep om als landelijk team naar Haren af te reizen. Dat is een wereldreis voor landelijke begrippen. Hè? Groningen. Dus ik was vervolgens 3 uur onderweg en de crisis was er volop bezig. Dan kom je daar en dat is gewoon één grote chaos. Ja. Niet zozeer in Groningen waar ik dan zat, maar meer uiteraard in Haren. Ja, je gaat aan de slag met een team en je doet je ding. En dat was natuurlijk zakelijk heel interessant. Ja. Alleen, Dat is meteen in het diepe. Ja, Je wordt meteen in het diepe gegooid. Je moet meteen zeker. Ja. alle schakels En er zit bijhouden. natuurlijk altijd wel menselijk leed achter. Dat Ja, is altijd bij ons absoluut. werk. Ja. Maar zakelijk was het heel interessant. Ja. Achteraf werd wel gezegd, ja, de overheid, met name de burgemeester, heeft dat niet helemaal goed ingeschat. En is dat een les wat jullie ook geleerd hebben om social media serieus te nemen als daar dingen gebeuren? Zeker, de Facebook-rellen is toonaangevend geweest voor hoe ga je met social media om. Ja. Dat weet ik wel zeker, ja. Ja. Het was toen voor iedereen eigenlijk een beetje nieuw, hè. Ja. Inclusief dat meisje dat de mensen uitnodigde op Juist. Facebook. Ja. Maar ja, dat is wel een doorbraak geweest in dat opzicht. Ja. Een ander hoogtepunt, denk ik, is de kroning in Amsterdam. Alexander werd koning in 2013, ik moet even spieken. Ja, Toen heb zou je ik ook niet een meer weten. coördinatie gedaan. Nou, ik heb even je LinkedIn geplunderd. Ja. Zo gaat dat. Wat was jouw betrokkenheid daarbij? Want verwachten ze toen weer rellen zoals met de inhuldiging van Beatrix? Ja. Of werd dat niet verwacht? Ja, dat is puur eigenlijk klaarzetten voor als er een crisis zich voordoet. Is niet aan de hand geweest. We hebben er wel wat dingetjes gehad, maar het was meer een demonstrant met een vlag. En het is verder niet zo heel spannend, dus het was een vrij rustige dag. Maar je moet alles voorbereiden, je moet klaarzetten, want je moet geen tijd verliezen als er een crisis ontstaat. Dus jullie stonden klaar dat als er wat gebeurde, Ja. om in te grijpen Ja. en ook daar de communicatie op af te Wij stemmen. monitoren het nieuws, wij monitoren de social media, kijken wat er allemaal gezegd wordt. Ja, dat is tegenwoordig standaard, heb ik begrepen. Hè? Dat is Op standaard. stemmingen en op netwerken en Ja, andere dingen. zeker. Ja. Nog een paar dingen, ik ga het rijtje even af. Een nucleaire top in Den Haag, het grootste evenement ooit in Nederland gehouden. Toen, Ja, toen ja. nu is dan inmiddels de NAVO-top. Ja. Dus die ervaring is ingehaald, maar het is vergelijkbaar geweest. Ja, Er waren misschien 5000 politiemensen minder, ja. maar voor de rest was het ook heel veel. En met Obama en Ja. toestanden, dus ook daar hebben we vooral georganiseerd klaargezeten van mocht er zich een crisis voordoen. Ook niet in de hand geweest, maar het is natuurlijk de weg ernaartoe. Heel veel voorbereiding, heel veel oefenen. Dit kan gebeuren, scenario werken. Nou, dat is met een team is dat geweldig werken. Het laatste jaar het leven over de NAVO-top. Hè. Er werd ook gespeculeerd van spannend, wat gaat er gebeuren? Er zitten weinig politieagenten in het land, dingen moeten worden afgeblazen. Zijn er ook lessons learned van het evenement waar jij een rol hebt gespeeld, die zijn gebruikt bij die NAVO-top? Dat is een goeie. Daar zou ik 1, 2, 3 niet zo direct antwoord op kunnen geven. Ook daar is weer de tijd veranderd natuurlijk. En ja, heb je altijd voortschrijdend inzicht, maar daar zou ik 1, 2, 3 niet een antwoord op weten. Ik ben niet heel intensief met de NAVO-top betrokken geweest, omdat ik bijna klaar was. Dus Ja. dat
kan ik niet zeggen. Ja. Nee. Oké. Een ander ding, ja, het zijn wel allemaal dreigende rampen, ongelukken. Dat hoort ook een beetje natuurlijk bij dat crisisteam, bij die communicatie daarbij. Je ondersteunt ook nog steeds het proces, tenminste tot op korte tijd, het identificatieproces van de slachtoffers van de MH17. Ja, daar heb ik een week voor mogen werken in Ja. die tijd, ook vanuit het team. Ook dat was een evenement wat Nederland schokte. Ja, absoluut. Ik was niet heel in het begin erbij betrokken, maar dat was volgens mij in de tweede of derde week dat het was. En toen heb ik een teamleider vervangen. En dat ging meer met wat er allemaal voor persvragen binnenkomen. Je moet monitoren wat een beetje de toonzetting is van het verhaal. Hoe hebben jullie daar de koers bepaald? Want de discussie was eigenlijk vanaf het begin, wie heeft de raket afgeschoten, waar kwam die vandaan, opdracht. Nou, dat zijn meer indirect. zaken, daar is het ministerie mee bezig. Maar daar krijg je natuurlijk wel als communicatieman vragen over. Ja, wij kregen wat dat betreft heel veel vragen over En hoe heb je dat dan identificatie. ingestoken? Je had Ja. weinig antwoorden natuurlijk. Ja, je had niet vaak antwoorden, maar het ging Ja. vaak over het identificatieproces. Juist. Want dat was wel een politieproces. En de rest is heel politiek gevoelig, dus dat hadden ze vooral in Den Haag georganiseerd. Ja. Ik zat zelf dan in Driebergen bij een landelijke eenheid. En ook daar met een team continu alles gemonitord van hoe gaat het, hoe sta je tot daarvoor. Ik had elke dag contact met een collega woordvoerder die zat in Kiev. En van daaruit die had daar contacten met pers en met de politie en mensen daar. Had je ook contact met de nabestaanden? Nee, zover ging die rol niet. Nee. Nee. Oké. Ik ben wel benieuwd naar de man achter de politieman. Want je hebt door de jaren natuurlijk heel veel meegemaakt. We hebben net al een heel lijstje voorbij horen komen. Hoe is die man geworden? Wat heeft hij meegemaakt? Hoe is hij dat beleefd? En wat maakt hem nu? Ja, ik begon als eigenlijk op straat begonnen als Broekie. 18-jarige. Ja, Dus ik ben bij de politie groot geworden, zeg ik altijd. juist. Ja. Als ik er nog één kan moeten doen, had ik het anders gedaan. Was ik eerst wat levenservaring elders gaan opdoen. Dit vind ik wel een hele goeie, Ja, wat je nu zegt. maar aan de ja. andere kant, je kan nergens zoveel levenservaring opdoen als Dan. bij de politie. Juist. Dus ik was ook binnen een paar jaar, had ik dingen meegemaakt wat een gemiddelde mens nooit meemaakt. Nee, ah, Ja, dat is altijd politiewerk. Hè. Je maakt op een dag mee wat sommigen in mijn leven meemaken. juist. Ja. Dus dat heeft zijn voor- en zijn tegens. Ik heb daar een jaar of 13 heb ik het operationele werk gedaan. Daarna de communicatiewerk. Is die stap bewust geweest doordat je zoveel ja. meemaakte? Nee, daar heeft Dat het niet niet. mee te maken. Ik vond het interessant om over het werk te praten. Ja. En dus dat heb ik voor gekozen om wat meer te gaan doen. En dan ben ik er verder ingerold. Zo is het eigenlijk. En dan ontstaan. groei je mee in het proces en in die levenservaring. Wat kun je nu zeggen tegen jonge mensen die denken, ik wil graag bij de politie? Vooral doen. Het is een passie. Absoluut. Je moet met mensen kunnen omgaan. Mensen die jou aardig tegemoet komen, maar zeker ook mensen die jou niet aardig tegemoet komen. Dat hoort er tegenwoordig helaas bij. Dus daar moet je wel tegen kunnen. Je krijgt met veel ellende te maken. Maar het is enorm uitdagend werk. Je kan er heel veel in kwijt. Je kan ook daarna alle kanten op. Techniek, recherchewerk, noem maar op. Dus wat dat betreft, er ligt een hele wereld op je Grote te wachten. uitdaging. Ja. Ga je het missen? 3 juli ben je gestopt. Nou, ik ga het werk denk ik niet zozeer missen. Want ik had toch op het laatste zoiets van dan heb je, het komt voor de 30ste keer voorbij. En dan moet je uitkijken dat je geen beroepsinformatie krijgt. Maar ik ga wel sommige collega's missen, dat denk ik zeker. Maar ik heb al nieuwe afspraken om dat weer even up te daten. En, dus dat gaan we ook weer aansleutelen. Voor een deel de expertise die je hebt opgebouwd, die deel je ook door les te geven. En, Ja, voor mezelf doe ik al het bijna eigen 15 bureau. jaar trainingen geven, mediatrainingen, crisiscommunicatie. En dat blijf ik doen. Dus in het najaar ga ik daar weer mee starten. En je hebt Mooi. voor de rest ook nog leuke hobby's. Ik zag dat je nog betrokken was bij het drakenfestijn. De draaksteken, Ja. daar ben ik 25 jaar bestuurslid geweest. Ja. Waarvan 14 jaar voorzitter. Mhm. Dus dat was eigenlijk mijn derde baan wat ik had. Maar daar heb ik inmiddels afscheid van genomen. Maar blijf wel betrokken bij het draaksteken. Oké. Nou, en als Mooi. je naar de toekomst kijkt, hoe zie je die voor je? Ja, ik moet eerst eens even downsizen, hè, zoals ze dat Even zeggen. landen. Even landen. En dan ga ik voor mezelf dan weer dingen doen. En voor de rest hoop ik leuke dingen te gaan doen. Mooi. Ja, Nou, super Ja. bedankt dat je hier wilde komen om je Graag verhaal gedaan. te vertellen. dank voor de uitnodiging. Ja mensen, Roermond bruist. Er is ieder weekend wel iets te doen. 26 juli gaan we allemaal naar de Weerstand, want dan is open air.
Aan tafel zijn daarvoor aangeschoven Hai Hutjes en Eddie Klaassens. Was het even kwijt. Welkom, heren. Dankjewel. Dankjewel. Ja, Hai. Ja. Open air. Open air. Zeg het. Wat is open air? Een bruisend evenement. Dat bedoelen we. Toegankelijk voor jong en oud, gratis. Een keur en muzikanten, tribute bands. Lokale bands, jazzbands. Eten, drinken, plezier. Kennismaken met iedereen die er rondloopt. Van Heerlijk. ouderen tot jongeren uit de buurt en waar ook vandaan. Die elkaar jaren niet meer gezien hebben. Of misschien een jaar niet meer gezien hebben. Maar die, een feest van herkenning. Een soort festival moeten we ons daarbij voorstellen. Ja, kun je wel, ja. Kun je zo zeggen. We hebben een kids area, heel simpel. We zetten er een hele grote berg zand en dan kunnen de kinderen spelen en rondrennen en toestanden. Heerlijk, ja. Het is een besloten terrein, dus wat dat Oude betreft Philipsterrein. Oude Philipsterrein, dus wat dat betreft, laten we zeggen, veilig. Maar wel voor het hele gezin. Voor het hele gezin, ja. Aan alle leeftijden. Ja. En wat is jouw taak? Een van de mede-organisatoren. We zijn daar toen dat tijd een paar jaar geleden, een jaar of 4 geleden, begonnen met de koppen bij elkaar te steken. 4 creatieve mannen. En hebben we gezegd van, we moeten eens echt wat gaan organiseren. Dat is begonnen toen dat tijd in de voorstad, bij TOF. Eerst de parkvis, zullen we maar noemen. En dat ruikte naar meer. En we hadden een klik met elkaar. Waardoor we zeiden, dat moeten we groter kunnen aanpakken. En toen was Berit Matzinger, die kocht toen het Philipsterrein. Ja, daar hadden we een enorme ruimte met mogelijkheden. En waardoor de creativiteit alle kanten uitging natuurlijk. Ja, en toen dachten dat gaan we hier doen. Ja. Dankzij Roger Rutte, die in de wereld van de tribute bands zit, konden we daar goed mee schakelen. En we konden het ook laagdrempelig houden door de toegang gratis te houden. Ja. En we hopen dan dat mensen die daar zitten, dus de oudere generatie vanaf 18 jaar, de jongeren niet, die zitten nog in de babyfles, dat die goed in de drank gaan, waardoor we dat zaken kunnen bekostigen. Ja, zeker. Want de biertap wordt betaald natuurlijk. Ja. Je hebt net alleen met heel snel door het programma heen gevlogen. Eigenlijk er is wel wat meer over te vertellen. Misschien dat Eddie Klaassen daar wat meer over kan vertellen. Want jij zit hier namens Remont in Tune, maar het werd al gezegd, het zijn verschillende onderdelen. Ja. Misschien kun je daar wat meer over zeggen. Ja, ik kan wel even toelichten hoe dat destijds ging. Ik kreeg een telefoontje van Berend of Roger, een van de twee, volgens mij Berend. Die zei van, goh, zijn er lokale bands die misschien kunnen aanhaken? Want we hadden tributebands bedacht, of men had tributebands bedacht. En vanuit Remont in Tune hebben we natuurlijk wel heel veel contacten met lokale bands. En daarnaast kwam Vert Gijsler, die Jazz Meneerkes en Jazz in de Statie organiseert. Ja, Jazz Club 14. Ja. Exact, dus er zijn een aantal stages. De tribute stage, die is al genoemd. Remont in Tune heeft een aantal artiesten die vooral lokaal opereren. Van Brolin, dus rap en urban, tot Fix, een band die het Bevrijdsfestival heeft gespeeld. Maar ook Dwayne Verheijden, die als bandnaam Dwayne, die Tex-Mex muziek gaat maken. En nog een aantal artiesten. Er is een jazz stage, er is een silent disco, er is nog een dance area, er is nog een azijnfabriek stage. Ja. Dus eigenlijk van alle genres bijna, niet eens bijna, is er wel iets te vinden. Van tribute tot eigen werk, tot wat meer voor de ouderen en wat meer voor de jongeren. En dus eigenlijk voor iedereen wel wat. Ja. Het loopt als een tierenlier, hè? 5500 bezoekers in 23, in 24 7000, dus het is ongelooflijk. Wat zijn de verwachtingen voor deze keer? Want als het weer mooi is, dan kon het wel. Gaan jullie op naar de 10? Wij gokken op 7,5. Het weer wordt goed. Ja. En mocht het gaan regenen, hebben we paraplu's, stel. Maar en daar gaan we niet vanuit. Dus het terrein leent zich daar ook wel voor. En die silent disco area waar je dan even naar kan uitwijken. Ruimte genoeg om overdekt te staan eventueel. Ja, mooi. Ja. Hoe zien jullie dan de toekomst van het festival? Want het groeit, het bloeit. Ik ben er zelf eens een keer geweest. De sfeer is geweldig. Ja, we hebben eigenlijk dit jaar bij de gemeente voor de volgend jaar een evenementenvergunning aangevraagd. En we willen eigenlijk naar 2 of 3 dagen. Kijk, de kosten zijn nogal behoorlijk. En als we dat over een paar dagen kunnen verdelen, dan zouden we misschien zelfs een keer kiet kunnen spelen. Dus dat is eigenlijk de insteek. Maar dat vergt nog wel wat, want wij baseren ons nu met een medewerkersbestand, vrijwilligers van rond de 100. Ja, die moet je maar zien te krijgen. Hè? In een vakantieperiode. In de vakantieperiode, ja. Ja, zeker. Ja. Dus we hebben heel wat verenigingen aangeschreven die vrijwilligers ter beschikking gesteld hebben. Merelink, de Wapenbroeders, de
de roerdoppers, de Vrijveld en Mesniel zelf natuurlijk. Waar mensen vandaan komen en enthousiast reageren, ja, dan wil ik daar graag wel aan meewerken. Daar hebben natuurlijk mensen die zeggen, ik wil alleen maar 's morgens of 's middags. Dus het is een hele uitzoekerij geweest, maar we hebben het rond. Hebben jullie dan rond? Ja, Want als je dan groter wilt inderdaad, dan zijn er natuurlijk allemaal eisen waar het aan moet voldoen. Je moet ook meer bands hebben, maar je kunt die investeringen natuurlijk ook makkelijk terugverdienen en meer omzet uit de drang misschien. Ja, de kosten worden dan laag, worden verdeeld over 3 dagen. Dat is het hele punt eigenlijk. Hè. De andere kosten qua bands, ja, dan zeg ik dan per dag blijft dat wel gelijk. Ja. Dus, Bij je overhead kun je dan verdelen. Dat is eigenlijk wat je dan zou doen. Ja. Hoe beleef je het als muzikant, het event? Goeie vraag. Want ik heb in de eerste editie heb ik mogen spelen. Ja. Het is te gek, want je speelt voor een grote groep mensen, je speelt voor lokaal publiek. Dus voor bands is het echt heel erg leuk om dat te doen. Het zijn allemaal mooie stages. Idyllisch, zeg maar. Op het weerstandterrein heb je allemaal van die zijstraatjes en elk zijstraatje heeft zijn eigen podium. Ja. Overdekt, super professioneel. En dat loopt allemaal toe, zeg maar, richting de main stage waar dan de tribute acts zijn. De verdeling is zo, dat is een soort blokkenschema. Dus als er een tributeband speelt, dan speelt er geen band bij, in dit geval bijvoorbeeld Ramon Tune. En andersom. En met de jazz is ook, dus er zijn echt wel... Ze concurreren niet met elkaar, het versterkt elkaar. Dus iedereen heeft zo echt zijn eigen publiek. En er is ook ruimte om zowel die tribute te zien, als even naar de jazz te gaan, of even naar de Azijnfabriek, of even naar Ramon Tune. Dus je speelt voor best wel veel publiek, je speelt lokaal. Het klinkt te gek. En als het zonnetje schijnt, is het echt een groot feest. Ja. Fantastisch. Is het nou ook zo dat jullie zeggen, ik hang nog even aan bij die groei van, we gaan straks misschien ook kijken naar mensen van buiten Roermond, om die in toe te trekken? Dat komt vanzelf. Het is een olievlek. Hè? Mensen in Roermond die komen ook buiten Roermond en zeggen, ja, ik heb toch wat meegemaakt vorig jaar, weerstand, dan moet je zijn. En de sociale media doet ook veel. Hè? Mensen deden filmen, mensen deden... Ja. Je ziet het constant langskomen met foto's. We hebben een hele actieve marketingafdeling, zullen we maar zeggen. Ja, zeker. Gaat vanzelf. Dat wordt ook gedragen door... Ik heb het gevoel dat het ook gedragen wordt door de stad en de inwoners, voor mijn gevoel. Ja. Die dat chic vinden om daar tijd voor vrij te maken, daar naartoe te gaan, daar misschien wel een vakantie op af te stemmen. Die dat meer zien als hun event, zeg maar. Ja, absoluut. Ja. Het begint om 1 uur. 1 uur. Het loopt door tot 11. Drank en we hebben foodtrucks. 6 geloof ik. 6 foodtrucks. Met diverse soorten. Heel lekker eten. Leuke bediening. Ja, het is gewoon een genot om door die dag heen te lopen en te kijken hoe de mensen zich amuseren. En te genieten van de muziek. Ja, muziek. Top. Ja, ik heb er niks van aan toe te voegen. Nee, we wensen jullie heel veel succes. Jullie komen toch krijgen? Absoluut. Oké. Ja, en ik zou zeggen, mensen, ga naar de weerstand. 26 juli, open air. Toen ze 12 was, had ze haar eerste DJ-gig. Haar eerste klus als DJ bij een cartooning-event in Denemarken. Ongelooflijk, en sindsdien is haar carrière als een raket gegaan. Isis Cloud uit Heidhuizen, DJ, hartelijk welkom. Ja, dankjewel. Fijn dat je bent aangeschoven. Je bent begonnen met DJ'en toen je 10 was en je was geïnspireerd door je vader, heb ik begrepen. Ja, klopt. Is hij ook DJ? Nee, hij is geen DJ, maar hij vond het wel altijd heel interessant. Hij vond het altijd heel erg leuk. Hij had van mijn moeder een keer een DJ-workshop gekregen voor zijn verjaardag volgens mij. En toen ben ik meegegaan en toen zag hij dat ik dat gewoon super leuk vond. En toen dacht hij van ja, dat ga ik ook voor haar verjaardag doen. Dus voor mijn verjaardag had ik zo'n klein DJ-controller gekregen. En toen zijn we dat een beetje samen gaan doen eigenlijk. Ja, en dus het is een hele carrière geweest. Je hebt het laatst ook eens nog samen met je vader een set opgenomen, zag ik. Ja, het klopt. Dat is een paar jaar geleden denk ik, maar dat staat op YouTube inderdaad. Ja. Dat hebben we, omdat mijn vader die heeft ook DJ-workshops gedaan. Samen hebben we altijd echt veel geoefend. Mm-hmm. Dus hij kan ook goed draaien. Dus ik dacht, wel leuk om even samen wat op te nemen. Ja. Een van de hoogtepunten in jouw carrière, misschien wel het eerste, was het winnen van de kunstbende. Ja. Wanneer was dat en wat heb je toen gedaan? Moet ik even goed nadenken hoor. Je mag tot en met 18 jaar meedoen. Dus volgens mij was ik 14 jaar toen ik de eerste keer meedeed. En ja, ik kwam daar terecht omdat ik op zoek was naar een podium om natuurlijk te kunnen doen wat ik het liefste doe. Maar daar heb je toch wel heel veel moed moeten verzamelen. Of deed je dat gewoon zomaar even? Nou, ik moet wel zeggen, mijn vader heeft me de eerste paar jaren best wel veel geholpen.
En ook aan kunstbenden eigenlijk. Hij heeft veel voor mij gezocht. Hij was heel erg invested vanaf het vanaf dag 1 eigenlijk. Dus hij heeft mij de eerste paar jaar heel erg, niet per se gepusht op een negatieve manier, maar gewoon begeleid, ja, precies. Begeleid. En daardoor kwam ik dus ook bij kunstbenden en bij alle plekjes waar ik... Ja, want hoe kom je dan op 12-jarige leeftijd in Denemarken terecht? Ja, dat was heel toevallig. Dat was familie van mij, die woont in Noorwegen. Ja. En die waren op dat moment heel erg bezig met cartuning. Die hadden auto's en die gingen ze helemaal ombouwen. En die hadden daar een heel groot speakersysteem in de achterbak zitten en in de hele auto. Dus ja, toen hadden ze mij daarvoor gevraagd van je bent DJ, jong meisje, vonden ze wel cool. Er 4 auto's zo neergezet en ik stond in het midden. Fantastisch. En mijn muziek die ik toen draaide werd gewoon door die 4 auto's naar buiten geblazen eigenlijk. Oh, bijzonder. Ja. Vervolgens heb je allerlei andere dingen gedaan. Hè? Ja. En je hebt intussen in bijna 250 clubs over de wereld gespeeld. Ja. Onder meer in clubs in België. Ja, klopt. Ik heb een van mijn eerste optredens in België was de Versus en de Icon. Dat zijn ook een van de grootste clubs in België. En daar ben ik ook gekomen door wedstrijden. Eigenlijk een soort van wedstrijden zoals kunstbenden. Omdat ik die wedstrijden had gewonnen, kom je dan op zo'n plek, dan win je eigenlijk als prijs van dan mag je daar draaien. Ja, want dat vragen zich heel vaak beginnende DJ's of die het willen zich af van hoe kom ik daar nou? Maar dat doe je dus via wedstrijden, zeg je. Ik heb vanaf dat ik dus begon echt alleen maar wedstrijden gedaan. En vaak zijn dat dan gewoon wedstrijden waarbij je dan een prijs kan winnen. En die prijs is, dan draai je in een club. Of het kunnen op het grote podium. Op het grote podium. Het kan ook een kroeg zijn of een festival. Het kan echt van alles zijn. Dus dat is juist het leuke. En je kunt met wedstrijden gewoon heel erg leren het publiek aan te voelen. Leren podiumervaring op te doen. En dat is juist en dat is ook wel spannend. Want je weet natuurlijk nooit wat voor publiek daar is. Nee, het is altijd anders. Hoe ga je daarop voorbereiden? Je moet je nummers goed kennen. Dus ik denk dat dat het belangrijkste is. Je moet weten waar je voor staat, de muziek die je draait. Dus mensen boeken je vaak ook voor de muziek die je draait. Dus dat scheelt wel. Ik lees even iets op. Hè. Iemand die moeiteloos schakelt tussen bass, house, UK bass en drum and bass. Ja. Ik heb geen idee wat ik nu zeg. Bass house, UK bass en drum and bass. Ja. Maar je mixt die stijlen en dan denk je van tevoren na wie komt er en hoe ga ik dat doen? Of, want ik heb het idee dat je soms ook gewoon on the spot besluit wat je in elkaar schuift. Ja, zeker weten. Dus ik doe bijna alles on the spot. Je kunt ook sets voorbereiden. Dus bij wedstrijden deed ik vaak voorbereiden. Dus dan wist ik van wanneer ik wat ging draaien. Maar dan wilde ik zoveel mogelijk kunnen laten zien wat ik kon. In een korte periode? In een korte periode vaak inderdaad. Maar inderdaad met optredens moet je gewoon aanvoelen van oké, ik moet waarschijnlijk... je moet beginnen. Dus het eerste set draaien of de laatste set draaien. Dus als je als eerste draait, dan weet je ook... Ik moet niet te hard gaan draaien natuurlijk, want er komen nog heel veel artiesten na jou. Maar als je als laatste draait, dan kun je vaak knallen, want dan komt er niemand naast jou en dan moet jij de tent afsluiten. En dan kun je alles uitpakken. Dus daarop baseer je het ook wel, maar natuurlijk ook de energie van de mensen. Dus als je op een gegeven moment merkt van deze tracks die slaan niet zo goed aan, dan moet je heel snel kunnen schakelen van en uitproberen wat wel werkt. Ja. Nou heb je vroeger van die bruiloften, er waren er ook DJ's die draaiden iets andere muziek denk ik. Maar die hadden wel vaak een idee en een feel van wat gebeurt er in het publiek. Die bouwden dingen op en af. En soms had je DJ's die voelden dat fijn aan. Ja, klopt. Kun je daar iets over vertellen? Hoe voel je nou aan wat er speelt? Is het dan dat er gedanst wordt? Of merk je dat ze moe zijn? Of dat ze juist helemaal... je merkt dat inderdaad wel aan het dansen. Dus gaan mensen heel erg energiek meedansen. Ook wel een beetje de manier waarop mensen dansen. Je hebt mensen die heel erg relaxed dansen, heel cool. Maar je hebt ook mensen die helemaal losgaan natuurlijk. En het liefste wil ik natuurlijk dat mensen helemaal losgaan. Logisch. Ja. Dus ik ben altijd wel een beetje op zoek naar dat, zeg maar. Je wil ze eigenlijk een beetje laten springen. En, Wat is nou het mooiste podium waar je hebt gestaan? Voor mij is dat op dit moment toch wel Bootshaus. Dat is in Keulen? Ja, dat is in Keulen. Daar ben ik nu ook resident sinds 2021. Wat is een resident? Een resident is iemand die daar maandelijks mag optreden. DJ. Niet per se maandelijks, maar gewoon regelmatig. Ja.
regelmatig geboekt wordt, zeg En maar. dat is een Ja. van de 7 toptent op dit gebied in Europa of wereldwijd? Wereldwijd. Op dit moment is het nummer 6 als Op ik het 6? niet vergis, Oh, nou, van de wereld. promotie, ja. Ja, Zo. precies. Dus dat is een hele mooie plek om daar te staan. Fantastisch. Ja. Was dat nou ook een meisjesdroom voor jou om te zeggen van kijk, toen begon als 10 jaar, zag ik mezelf al voor een grote menigte staan? Nou, het is eigenlijk bij mij wel een beetje gewoon gegroeid of zo. Ik ben nooit... Of ja, natuurlijk wilde je wel graag optreden, maar ik durfde nooit zo groot te dromen. Maar naarmate je meer optredens doet, begint dat natuurlijk wel steeds meer te kriebelen. Dus ik denk wel dat dat wel bij mij gewoon stapsgewijs groter is geworden. En natuurlijk wil je altijd meer en groter en beter. Ja, hoe ga je met de druk en de spanning om? Want het is natuurlijk ook een spannend leven. Ja. Ja, en er staan natuurlijk geen 10 mensen voor je, Nee. maar er staat een megazaal voor je. Of een mega open-air ruimte voor je, zeg maar. Hè? Ja. En dan moet je maar toch maar even onder die druk presteren. Hoe ga je daarmee om? Ja, goede vraag. Ik ben wat dat betreft daar ook wel een beetje in gegroeid. Ik doe dit natuurlijk al 14 jaar, dus ik merk wel... Het ligt ook wel heel erg aan het optreden. Sommige optredens gaan wat makkelijker af, omdat je wat vertrouwder erbij voelt. Bijvoorbeeld in Bootshuis heb ik eigenlijk bijna geen zenuwen meer, omdat ik daar al zo vaak... Je kent het publiek. Ik ken het publiek, wat voor mensen daar komen. Maar nieuwe festivals en optredens, dat vind ik natuurlijk wel zenuwachtig. Maar ik bereid me altijd gewoon goed voor. En ik weet wat ik kan. En ik weet wat ik mensen kan bieden. Dus wat Je ziet het als een betreft, uitdaging dus. Zie ik het als een uitdaging en een leuke uitdaging om mensen gewoon een mooie avond te kunnen beleven. En hoe besluit je nou voor jezelf dat je een geslaagde avond hebt gehad als DJ? Ja, als ik gewoon die tent helemaal op zijn kop heb gezet. Als de mensen helemaal los zijn gegaan. En vaak ook, als ik dan klaar ben, dan komen mensen achteraf naar me toe. En die zeggen dan, oh, wat een vette set gedraaid. Ja, dan voelt het voor mij dat ik geslaagd ben. Ja, ik heb je nog nooit live zien optreden. Wel een aantal opnames bekeken. Je bent super energiek. Ja. Je begon toen je jong was met 1 been een beetje mee te tikken. Ja, klopt. En nu sta je ongelooflijk te dansen. Het is Ja. ontzettend aanstekelijk. Ja. Ja. Dus, Heerlijk. oké. Je vader, gaat hij nog mee? Altijd. Altijd? Hij Ja, gaat echt? altijd mee. Ja. Hij is vanaf het begin mee geweest en nu nog steeds. Hij gaat echt altijd mee. Ja. Hij vindt het ook nog steeds hartstikke leuk om mee te doen. Hij staat er ook altijd nog zelf mee te dansen. Dus Had hij dit durven dromen? Had hij dit gedacht dat dit erin zat? Nee, ik denk het niet. Nee? Nee, het is echt voor hem ook een droom. Ik denk dat het onze droom wel is, durf ik Ja. te zeggen. Dat we dit... Ik durf ook wel te zeggen dat we dit samen hebben gedaan. Wat ik heb bereikt, dat dat ook grotendeels door hem komt. Mooi. Dat we dat samen vader-dochter hebben gedaan. En welk podium is voor jou nog het ultieme wat je nou, waar je nog graag naartoe willen gaan? Ja, zoveel. Ja, ik vind altijd heel cheesy om te zeggen Tomorrowland of een Ultra Miami. Maar dat zijn natuurlijk wel de dingen waar je graag als artiest zou willen staan. Maar verder zou ik graag wel ook in Amerika mijn muziek willen uitbrengen en daar kunnen draaien. Ik denk Ja. dat vooral het gebied Amerika, omdat mijn muziekstijl daar heel erg past, Geschikt denk voor ik. is, ja, zeker. Dat voor mij wel een droom is. En als ik daar sta, dat het dan wel... dat gevoel dat het thuiskomen is. Ja. Mooi. Even iets anders. Ben je nu professioneel met muziek bezig trouwens? Of ben je aan het studeren? Of? Ik studeer op het conservatorium in Haarlem. Ja, Dus dat zag ik. ik produceer ook mijn eigen muziek dus ik zit daar op school om mijn muziekproducties te verbeteren. En te leren hoe ik dat steeds beter kan doen. Dus Oké. ja. En als je klaar bent, weet je al wat je gaat doen? Ga je dan in het bootshuis in vaste dienst? Of ga je de wereld rondreizen? Nou, of ga je naar Ibiza? Of? Het liefste wil ik de wereld rondreizen, inderdaad. Dus daar ben ik nu ook hard voor aan het werken. Ik ben sinds september begonnen met een samenwerking met een manager die me daar ook bij gaat helpen. Om weer wat grotere stappen te gaan zetten en om mijn droom waar te maken. Dus ik hoop dat ik inderdaad als ik klaar ben met school kan gaan toeren. Mijn eigen muziek kan gaan uitbrengen en mijn eigen muziek over de hele wereld kan gaan draaien. Waar kunnen we jou nog een keer zien binnenkort? Volgend weekend draai ik in Duitsland. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik niet precies weet wat het plaats is, maar het is wel heel ver, diep in Duitsland, zeg 6 uur rijden of zo. Open Beach heet het, ja. Dus daar sta ik. En een paar weken later ook weer in Duitsland. Dus ik moet zeggen, veel in Duitsland op dit moment. En doe je het ook nog wel eens in je woonplaats in Heidhuizen? Nee, in Heidse niet. Niet? Nee. Dan wordt het toch eens tijd dat de Heidse mensen jou uitnodigen. Ja, inderdaad, Ja. vind ik ook. Ja, mooi. Ja. We gaan het volgen. Ja, leuk. En kom nog eens een keer terug. Zeker weten. Dankjewel. Dankjewel.
Ja, beste kijkers, dit was Breek de Week van deze week. Dank aan alle gasten die hier te gast waren. Dank aan u voor het kijken. En heel graag tot de volgende keer. Fijne vakantie. Geniet ervan. Tot volgende keer. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.